Stel je voor, je trouwt binnenkort met een compleet onbekende. Maar voor het zover is, mag je die onbekende 1 vraag stellen. Wat zou jij vragen? Het is te hopen dat Ellen en Leander het weten, want zij beginnen bijna aan hun geblinddoekte ontmoeting. Oké, jullie staan nu echt heel dicht bij jullie toekomstige. In het begin sta je daar en je staat daar te wachten en dan begonnen echt wel enorm de zenuwen te komen. En ik kan me wel voorstellen dat dat op mijn trouwdag ook zal zijn. Dat dan echt die stress naar boven gaat komen. Oké. Amai, deze is heel spannend. Jesus. Je wilt een beeld vormen bij de persoon die voor u staat. Dus je wilt gewoon echt eigenlijk die blinddoek hebben. Dus jullie mogen nu op jullie gemak rustig kennis maken. Dit is jullie moment. Geniet ervan. En veel succes. Oké. Spannend, ja. Ja. Hij is nerveus, hè? Hij is nerveus, ja. Een keer slikken zo. Nog eens nadenken, welke vraag had ik weer bedacht? Stel, je mocht het ideaal leven voor jou beschrijven de komende paar jaar. Hoe ziet dat eruit voor jou? Oké. Eigenlijk niet te zot, denk ik. Een stabiele relatie, sowieso. In een eigen huis, tuin. En op zoveel jaren hopelijk ook een gezin. Ik denk dat Leander dit antwoord fantastisch goed vindt, want het past bij alles wat hij ook, denk ik, belangrijk vindt in het leven. Huisje, tuintje, beestje past inderdaad perfect bij Leander. Bij deze ras-echte familieman zijn het dan ook zijn ouders die de primeur krijgen. Hun zoon gaat trouwen. Liefste familie. In januari heb ik me ingeschreven bij Bent getrouwd. En voilà, ze hebben niemand gevonden. Kom eens, schatje. Ja, het is echt. Super overdonderd. Dus ik moet het nog kunnen plaatsen. Het komt binnen, maar het moet ook nog een beetje verwerkt worden. Ja. En wanneer, wat gebeurt er nu verder? Op 11 juni, dan trouw ik. Wat, op 11 juni nu? 11 juni? Ja, dat is het concept, hè? Ja, tuurlijk. Ja, tuurlijk. Nog een keer. Ah ja, binnen 6 weken. Ja, het zou mooi bruin zijn, hè? Ja. Juist terug. Ah ja, maar dat was het Doe punt. een keer een fles open. Ja, nu ben ik wel blij. Van mijn ouders had ik het meeste schrik voor te vertellen. Het is toch een beetje een atypische manier. Ze zijn toch supportive, dus ik ben wel blij. Dus, ja. Maar toch spannend geweest. Nu is het even zo die stress weg, dus dat is wel goed. Ook Ellen gaat eerst langs haar ouders met het verrassende nieuws dat ze officieel verloofd is. Ik ga trouwen. Ik doe mee aan Blind Getrouwd. Sorry voor het humor. Spelling hier. Papa. Het is al Mijn papa is streng, is heel beschermend naar mij toe. Dus dit is voor hem mega ver uit zijn comfortzone. Het is niet dat hij per se de lat super hoog legt, maar die wil gewoon dat ik gelukkig ben. En die heeft ook al wel een aantal keer gezien dat ik dat niet was. Jij geeft mij weg aan een vreemde. Ja, het is daarbij. Ik heb nog tijd nodig. En al even. En nog even op 3 wie. Ja. Ja. We zullen het er eens even over hebben. Hè. Ja, maar er valt niet meer veel te onderhandelen, denk ik. Ja, soms ligt een beetje de schuldgevoel misschien van, ja, ben ik daar iets te streng of te... En dat is een beetje, ja, nu moet ze deze gaan doen
voor misschien gelukkig te worden. En dat is eigenlijk een beetje mijn punt. Ik denk dat hij ook gewoon het klassieke zou willen. En een man dat hem om mijn hand komt vragen, dat is nu niet. En ik denk dat dat klassieke voor hem wel moeilijk is dat hem dat nu niet heeft. Maar het gaat goed zijn. Het is wetenschappelijk onderbouwd. Ja, dat kan. Ik denk dat hij heel zenuwachtig gaat zijn de dag van de trouw zelf. En als hij merkt dat dat gewoon een goede gast is, is dat ook fijn. Dan moet die man zich ook echt geen zorgen maken. Na Leander is het aan Ellen om een welgemikte vraag te stellen aan haar toekomstige. Hoe zouden uw vrienden en familie u omschrijven? Ik denk dat ze mij wel spontaan vinden, ja, wel plezant om mee om te gaan of zo. En dan ze ook wel hopelijk het gevoel hebben dat ze met alles bij mij terecht kunnen. En ja, heel zorgzaam ook. Bij het zorgzame dacht ik vooral... Mijn vorige relatie zou zichzelf nooit zo omschrijven. Dus dat is bij mij wel van... Waarom omschrijft uw familie en vrienden u als zorgzaam? Wat doe jij dan voor hen? Toen onze experten bij Goedele thuis de matches doornamen, werd de zorgzame Leander natuurlijk niet zomaar aan Ellen gekoppeld. Leander en Ellen, onze zondagskinderen. Prachtkoppel, hè? Absoluut. Beauty and brains. Ja, maar ik zie ook, die zijn echt klaar om zich te settelen, las ik. Ja, ik denk, ze vinden die waarde van familie enorm belangrijk. Hè. Dat zit echt tot in hun kern. Bij Leander thuis zijn er al bij zijn broer al kindjes. Ellen heeft ook die kinderwens. Ja, hij heeft de leeftijd ook natuurlijk, hè, Leander. Ja, hij is 33. En hetgeen dat voor hem het meest belangrijke was, dat was echt wel eerlijkheid ook. Ik ben getrouwd geweest. Mijn eerste relatie was op mijn 17,5 en we zijn samen geweest tot op mijn 30ste of zo. En dan hebben we toch gemerkt, ja, we zijn echt het cliché broer- en zusverhaal geworden. Het is gemist zo dat extra wat een relatie maakt. Bubbles is mijn golden retriever en die heb ik bijna 3 jaar. Omdat het was dan uit mijn relatie, je valt dan alleen en ik moet iemand kunnen knuffelen. En dan dacht ik van ja, oké, nu is het moment. Ik heb een tattoo gezet en daarachter een hond gekocht. Ik wil eigenlijk gewoon verliefd worden. Ik spreek nu niet over puberliefde per se, maar wel gewoon zo het gevoel uit van alright, daar wil ik volledig voor gaan. Dat is belangrijk ook voor hen, hè? Dat uiterlijk. Voor alle twee, voor wie het meest eigenlijk, want ik lees dat in de 2 dossiers. In alle eerlijkheid, hij heeft een wel bepaald type en hij heeft dat ook heel duidelijk meegegeven. Dat het iemand moet zijn die groot en mooi en slank is. En uiteraard, Ellen voldoet daar helemaal aan. Ik zoek wel een man die initiatief neemt. Ik vind het wel belangrijk dat ik niet alles moet bepalen. Omdat ik ook wel van mezelf weet dat ik een sterker karakter heb. Dus ja, ik hoop wel dat ik een man heb die af en toe eens tegengas durft geven. Of gewoon zegt van, Ellen, geef me nu eens 10 minuten, Jesus. Daar zou ik wel tegen kunnen. Ik zie ook dat zij zegt van ja, ik val op alfamannetjes, maar ik weet dat dat eigenlijk niet goed voor mij is. Dat heeft in het verleden, al dat vuurwerk, dat heeft mij niet veel opgeleverd. Het is een typisch geval van ik weet wat ik wil, maar ik weet misschien niet altijd wat ik nodig heb. Ja. Ik heb nog niet de meest succesvolle relaties achter de rug gehad. Uiterlijk was in het verleden voor mij heel belangrijk, omdat dat de eerste is waar je naar kijkt bij iemand. Maar dat heeft mij nog niet altijd de goede dingen opgebracht. Uiteindelijk, iemand kan ook echt heel mooi worden wanneer je iemand leert kennen, wanneer je kunt laten lachen, dat je keileuke momenten samen beleeft. Het enige waar ik een beetje nog misschien wat schrik voor heb, is die locatie. Die is voor Ellen heel belangrijk. Zij komt uit Oud-Turnhout, heel de Uithoek. Hij komt uit het Waasland. Ze heeft ook heel duidelijk aan ons doorgegeven dat ze liever die Kennedy-tunnel niet voorbij wil. Wie wel? Ja. Klopt. Ook vanuit een vorige relatie, waar dat wel een struikelblok was. Ja, dus die afstand. Ik weet dat wij hier een beetje aan gaan pushen. Ja. Ik kan uw accent niet plaatsen of zo. Dus, ja, ik heb dat met jou wel. Ik ben geïntrigeerd, ja. Echt? Praat als algemeen Nederlands hoor. Ja? Boa. Boa. Ik kon het wel plaatsen, hij kon mijn accent niet plaatsen. En ja, door mijn hoofd ging direct van oké, dat is wel
verder weg. Het zijn een paar woorden die ik wel kan plaatsen. Ah, oké. Ik denk dat accent dat daar dat wel een beetje gaat malen al. Van, ja, maar ja, wie weet hoe ver woont je? Is dat Oost-Vlaams, West-Vlaams? Wat is dat daar? Je kunt nog altijd weglopen, maar... Nee, het is oké, voorlopig. Ik hoop dat dat niks zegt over een eerste teleurstelling of een eerste moeilijk momentje bij haar. Dat intrigeert wel, hè, maar uiteindelijk een accent wil niet zeggen waar iemand woont. Dus ja, het kan van alles zijn en... Ik ga dat weten. Voor mijn trouw ga ik het weten, want ik ga in zijn gemeente trouwen. Haha. Zeer goed. Zou je nog een keer een hand geven? Als... Een hand. Gaan we echt de hand schudden? Oké. Normaal zou ik haar altijd een zoen geven. Maar ja, dan heeft ze een extra te goed natuurlijk. Hè. Als ik dat mag van haar natuurlijk, binnen een paar weken. Zalig. Nee, ik kijk er naar uit en ik kijk er naar uit om u te zien. Nu moet het gewoon daar zijn. Nu, deze 2 weken zijn te lang. Ik wil gewoon echt weten wie dat is.